Het is zondag 5 maart en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. In Vlissingen zijn gisteravond 2 bewoners van een huis aan de Bosjeslaan overvallen. Daarbij zijn geen gewonden gevallen, maar de daders hebben wel enkele kostbaarheden meegenomen. Het is nog onduidelijk wat er zich precies in de woning heeft afgespeeld. De daders sloegen na de overval op de vlucht. Het gaat vermoedelijk om 2 mannen. De politie is nog op zoek naar de daders. En we blijven nog even in Vlissingen, want rond 6:15 gisteravond belandde een auto in een paar voortuinen aan de Pauwenburgweg. Volgens de politie belandde de bestuurder via een wegversmalling en 2 andere voortuinen in een derde tuin. De bestuurder was een 36-jarige Vlissinger. Agenten roken een alcohollucht bij hem, maar hij weigerde een alcoholtest. Hij is daarop aangehouden. Het rijbewijs en de auto van de man zijn in beslag genomen en hij heeft een nacht in de cel moeten doorbrengen. Goedemorgen, met Margie voor de boeken. De 76-jarige Margie Dill werkt als vrijwilliger bij Bibliotheek aan Huis en brengt boeken naar mensen die door een fysieke beperking niet zelf naar de bieb kunnen, maar toch willen lezen. En dan ligt het eraan van of het een beetje in de omgeving is, want het gaat door heel Zeeland. En vooral voor ouderen die minder naar buiten kunnen, is het heerlijk om in een boek weg te duiken en even in een andere wereld te zijn. Ja, en u had uw andere boeken uit, hè, heb ik begrepen. Dill kiest de boeken uit aan de hand van het genre dat ze doorkrijgt. Het is voor de ontvanger dus een verrassing waar ze mee aankomt. De 88-jarige Adrie Straub zat al met smart te wachten op nieuw leesvoer. Ik kan nog zelf ook nogal wat boeken, maar als je die 2 of 3 keer gelezen hebt, dan ben je weer gelezen eigenlijk. En dan krijg je dan alles een van bekenden, maar je kan het niet zelf uitzoeken, nee. Maar ze doet dat goed hoor. De service bestaat helaas niet in heel Zeeland. Op Walcheren en op Noord-Beveland moeten mensen met een fysieke beperking zelf op zoek naar een vrijwilliger om boeken op te halen uit de bibliotheek. Frans Dingemans uit Nieuw- en Sint-Joosland is expert op het gebied van perenmessen. Hij helpt de Rijksdienst voor het Cultureel Erfgoed, die onderzoek doet naar zo'n mes dat in 1943 in Duitsland is gevonden en volgens hem van Zuid-Bevelandse origine is. Ja, dat durf ik wel zeker te zeggen. Ja, absoluut. Ja. Waar baseert u dat op? De hele vorm van het mes. Er zijn in meerdere delen in Nederland dit soort volkskunstige voorwerpen gemaakt, messen enzovoort, heften. Maar deze specifieke vorm is absoluut Zeeuws. Ja. Wat is er specifiek aan die vorm? In dit geval dus bekroning een leeuw die een hele specifieke houding heeft. En dat is ook specifiek Zeeuws, want er zijn in Nederland meer heften gesneden met een leeuw. Maar dan ziet de leeuw er altijd anders uit. Een perenmes is een boerenzakmes waarvan het houten heft door de eigenaar is bewerkt. Voor de show. En het heeft ook een functie, namelijk dat een glad heft, dat glijdt in je handen, kon wel eens wegglijden. En wanneer daar relief op zit, dan heeft dat meer grip. Dus het heeft een functie als mooi, show en inderdaad praktisch. Dit is Zoe, de winnaar van de verkiezing Leukste Hond van Schouwen-Duiveland. Zoe kreeg veruit de meeste stemmen bij de verkiezing. Ja, je bent een knapperd, hè? De verkiezing is georganiseerd door Staatsbosbeheer. Zoe wordt het boegbeeld van een honden aan de lijn-campagne. Eigenlijk wil ik gewoon gastheer, gastvrouw zijn. Want ik vind het fantastisch als mensen hier komen wandelen. Maar als ze aan de regels houden, kan er ook veel. Dus vandaar dat we dachten, we moeten een leuke actie bedenken. Waardoor de honden aan de lijn-campagne heel veel aandacht krijgt. En dat is door deze hond is dat zeker gelukt. Want wij vinden het zelf ook gewoon belangrijk. Sowieso dat je je hond bij je blijft houden. Dat ze niet overal de behoeftes gaat doen. Dat je het sowieso ook gewoon moet opruimen natuurlijk. En ik vind ook dat alle beestjes gewoon hun gang moeten gaan. En niet dat er een hond naartoe walst en de vogeltjes vliegen weg en die verlaat straks hun nest. Ja, dat is gewoon zonde. Heel simpel, blijf op wegen en paden, honden aan de lijn, afval neem je mee naar huis. En 's avonds is het bos weer voor de dieren. Klokslag 9 uur gaan ze van start. De 40 diehards die in hun uppie gaan proberen hier na 65 kilometer weer terug te keren in Vrouwenpolder. Terwijl Veren langzaam ontwaakt zien we hier de Belg Mark van der Driessen voorop. Gevolgd door de winnaar van vorig jaar, Erwin Harmers. Een thuiswedstrijd voor Harmers. De Middelburger kent Walcheren natuurlijk op zijn duimpje. Hebben we die klaar, Erwin? Goed.
De voorsprong van Harmens is op de boulevard in Vlissingen al meer dan 10 minuten. Op de Zeedijk in Westkapelle staat de wind er volop en zien we Harmens zoals we hem kennen. Ploeterend, maar stug doorgaan. Vorig jaar stortte hij in het slot van de wedstrijd compleet in. Daar had hij van geleerd, zei hij. En hij maakt het ook waar. Na 4 uur, 55 minuten en 37 seconden gaat Erwin Harmens over de finish in Vrouwenpolder. Ik deed het ook voor mijn moeder, want die ligt in het ziekenhuis. Dus ze is de laatste tijd zo verzwakt. En ja, nu gaat het weer beter, gelukkig. Ook bij de vrouwen wordt de titel geprolongeerd. Leonie Ton uit Wissekerke wint net als vorig jaar. Na ruim 5 uur en een kwartier komt zij binnen. En nog meer sportnieuws ziet u straks in Omroep Zeeland Sport. Jan-Jaap, wat zit er nog meer in je uitzending? Veel voetbal, want de maanden waarin de beslissingen vallen zijn aangebroken. We hebben uit de 3e divisie Sparta Nijkerk tegen Hoek. En in de spannende 4e divisie Jodan Boys Kloetingen en Goes Portugal. Heel graag, tot straks. We hadden vandaag te maken met een noordwestelijke stroming waarin veel bewolking werd aangevoerd. En af en toe was er ook sprake van buien of buitjes. Vanavond en vannacht koelt het geleidelijk af naar 1 tot 3 graden met een zwakke tot soms matige westenwind. En we hebben ook vanavond en vannacht nog te maken met enkele buien. En misschien zijn dat landinwaarts wel enkele natte sneeuwbuitjes. Morgen hebben we een vrij krachtige westenwind. En de buiigheid gaat gewoon door. En het zijn ook af en toe weer winterse buien met kans op wat natte sneeuw. De maximumtemperatuur ligt morgen rond 6 graden. In de nacht en ochtend van dinsdag hebben we perioden met regen. En dinsdagmiddag komen we in koudere lucht terecht en is er een grote kans op enkele sneeuwbuien. En de temperaturen liggen dus woensdag en donderdag ook wat lager. Het wordt overdag ongeveer 4 à 5 graden en 's nachts liggen de temperaturen iets onder het vriespunt. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.